kennelijk onder de indruk, want het is stil. Ja, is het nooit zo stil? Nee, een bol achter om hier te zo. Nou, gaan we de goede kant vooruit deze. Ja. Met is dan iedere en dan jaag ik me eventueel in de regel een jaloeren 3 kwartier. Maar dan komt deze echt bij me om te zeggen van Baas, het is uw tijd, we moeten even voort, we moeten niet dokken met een schil. Een minuut heen je? Ja. Vlugger als jou? Ja. Ja. Maar ja, die is ik nog maar 8 jaar. Hé? Hoe oud ben je jou? 87. Nou, Daisy. Gist ik weer mooi? Hoor het door. Kom maar. Kom. Ja, hard en krabbentig. Hoi, Oh, goeiedag. ben je onder dan? Ik ben, ja, wat ben ik aan de baan? Ik ben op het moment beginnen aan het krullen. Aha, wat schreeuw je dan? Nou, wat ik er nog hierin erin halen, materiaal. Ja? En ondertussen in je appel. Ja, maar dat moet ik gebeuren, hè? Ik kan even schreeuwen. Aha, Ja? dus dat is jouw werk? Maar schreeuwen net, maar installatie, hè? Oh ja. Ja. Hoe ben je net zo van het schreeuwen? Nee, daar ga ik wat een hele over. Want jij hebt erbij, hè? Of het zien we deze. Nee, precies. Zo, er komt van alles onder op je. Ja, dat is mijn collega. Goeie. Hoi. Mijn kruis, ik denk niet maar weer. Oeh, ik ga je blowen. En hoe lang doe je het werk al? Even zien, 8 jaar hier. Onvoorstelbaar. Ja. Ten hinten aan deze elektriciteit, zowat. Ja, oh ja. Oh. Centraal verwarming weer toen net zo voor. En mag je dan ik altijd op de avond voor de klusjes in de hele familie? Want ze zeggen dan van, ja, nou, hij is wel handig. Nee, dat doen we samen nog. Oh. Ja, ik weet niet. Dat ga ik vroeger wel in, maar dat heb ik ook niet zin nog.